zaterdags om live te horen. En zaterdag is er ook een DJ, een nieuwe, doet het ook heel goed. En ja, wij zijn als team bezig om toch wat leuk te krijgen en leuke luisteraars. Mag je daar eens een keer naar luisteren? Zoekjes zijn ook altijd welkom daarin. Dus ja, ik zou zeggen, kom eens een keer echt luisteren en je weet wat je hoort. Want ja, we zijn druk bezig. Helemaal naar boven? Nee, toch?
Une pause là. J'aime. Ik heb zo'n beeld.
Dus wij rijden nu weer naar richting de verzendplaats.
wat ik dan wel ben vergeten is tanken. Dus ja, dus even kijken. Eigenlijk is deze auto wel iets te licht in voor, maar ik vind het ook wel helemaal leuk om dit soort dingen te doen. Maar dus, maar ik ga hem sowieso wel een beetje werken. En dan gaan we zo op de boot. Beetje te snel aangereden. Bootje pakje. Hoe moet ik heen? Bootje pakje. En we gaan die verder. Zo, hier is het daglicht.
niet vergeten dat het Engeland is. Ja. Ook even een duimpje op deze film. Ja. En abonneer eigenlijk ook even. Ja. Des te meer dat wij ook een beetje meer in de picture komen. YouTube sowieso. En ik hoop dat ik ooit eens een keer een betere verbinding heb, dat ik dan ook een live ga doen. Zodra ik dan geen betere verbinding heb, dan wil ik gewoon opnemen en uploaden.
Yeah. Scania, yeah. Better can't forget it, better shine. Become Scania.
Bar über 3. Oh yeah.
weggegooid. Kan toch zo hebben. Tegenstel tegengekomen, dat is echt een nadeel. Met een goede. Wow, politie!
tank ook nog wel. Ik kom er nou net een tankstation weer langs rijden. Dat is in ieder geval weer een voordeel, vind ik. Nou heb ik weer een volle tank. Maar, ja, ik kon het misschien net al, ik weet het niet. Maar ja, met een lege tank dan moet je hem ook weer ontluchten. Ik kom niet naar boven, jongens. Ik rol gewoon naar beneden. Stop maar de ANWB erbij, want ik kom er niet uit. Nou, sowieso.
vergunning afleveren. Zou ik zeggen, tot een andere keer bij de volgende filmpje. Nou, ik doe even doe deze wel. Sowieso. En ik zou zeggen, fijn dat jullie hebben gekeken. En ik zou zeggen, tot de andere keer.